Ik vind Borderline van Tame Impala echt een vet nummer. Maar hoe maken ze het een hit? Voordat ik nou een muziekexpert ga, moet ik hem nog een ding verklappen. Ik wil een Fries nummer bekend maken en ik zie te denken aan het nummer Fake, de winnaar van Song Junior. Hoe zorgen ze ervoor dat een nummer een hit wordt? Heel simpel, begin bij een goed versje. Maak vervolgens een hele goede clip. Ooit met je van goede promotie even een vette videoclip maken. Maar die videoclip zit wel goed. Zorg je dat je op Spotify komt. Zorg je dat je in listjes komt, in playlisten. Doch iets geks. Verzin een stunt op internet. Reinoud, ik heb er nog een nodig van het gekke plansie. Koning Willem-Alexander luister je altijd naar Fake. Conclusie. Hoe maken ze van een nummer een hit? Als eerst, als ze een lekker nummer hebben. Goede promotie maken op de social. Vette videoclip. En als vierde, doe even wat geks.